Dat is Ruud Pilske. Ken hem, Adriaan? Ken hem? Ja. Er wordt dikwijls slecht gesproken over Adriaan, maar ik vind het goed toe. Weet je trouwens dat er vrouwelijke hormonen zitten in dieren? Als je het vol drinkt, dan kun je geen auto meer rijden en godverrechts domrollen. Ja, dat is moe, dat is echt schrikkelijk. Ik denk dat ik maar eens naar iemand ga met die ervaringen weer te praten. Om daar advies te gaan vragen. Zo kwam ik bij Jan Bulko terecht. Je moet een figuurtje neerzetten, zei Jan. Ik zei, wat moet dat dan doen? Ik zei, dat weet ik niet, zei Jan, dat moet je zelf verzinnen. Ik zei, nou, dan kan ik eerst wel eens een keer goed naar de kapper gaan. Nou, zei Jan, dat komt goed uit. Mijn dochter Linda is kapster, ik zal ze wel eens bellen. En Jan belt Linda, echt slaat, komt ze binnen. Ze begint te knippen. En Jan zei van, heb ik niet een knappe dochter? Shit, heb je je. Ik zei, maar dat slaat dan blijkbaar wel een generatie over. Ze begint te knippen. Ze zei, heb je in dienst gezeten? Ik zei, ja, hoe weet je dat? Nou, zei ze, komen net jou een baret tegen. Dienst, ja. Ik had een goede sergeant in dienst. Soldaat Smolders, zei de sergeant. Morgen zijn je schoenen gepoetst. Ik zei, nou, bedankt, sergeant. Soldaat Smolders, de vijand nadert op 500 meter. Je geweer schiet maar 250 meter. Wat doe je? Ik zei, nou, twee keer schieten? Soldaat Smolders, de vijand nadert. Er staat een dikke en een dunne boom. Achter welke boom ga jij staan? Ik zeg, achter die dunne. Waarom dan, soldaat Smolders? Waarom ga je niet achter die dikke staan? Ik zeg, dan zul jij wel staan. Even zien, hè? Al jouw met het niet.